Persoonlijk ben ik van mening dat werken vanuit een intrinsieke motivatie succes brengt. Maar niet alleen succes, maar ook dat je iets doet wat je echt zelf wilt. Ik was nog jong, 10 jaar, 11 jaar en we hadden altijd een best wel grote tuin, maar niet mega groot. En toen zei mijn vader van, nou ja, ik zie mijn kinderen zo leuk in de tuin spelen. Hij had ineens de kans om een stuk land erbij te kopen. Dat is denk ik een begin geweest van mijn band met duurzaamheid, met natuur. Een symbool voor mij voor die tijd was eigenlijk dat ik mijn eigen stukje moestuin kreeg. Vond ik wel speciaal. Dat is wel iets wat de verantwoordelijkheid lag toen bij mij voor dat stukje grond. Toen ging ik op een gegeven moment zelf groenten aan mijn ouders verkopen. Was ik 12 jaar, moet je nagaan. En het lukte mij om op een gegeven moment mijn ouders een prijslijst te overhandigen. Dat als zij een krop sla uit hun eigen tuin wilden, dat ze mij daarvoor gingen betalen. En dat was eigenlijk een win-win, want zij hadden dat ik de tuin ging onderhouden, of dat stukje in ieder geval. En zij hadden verse groenten voor me. Nou, dat was een redelijke prijs. Ik zelf hou heel erg van beleggen. Ik geef dan vaak als voorbeeld Shell. In dit geval de activistische aandeelhouders eigenlijk. Die laatst ook hebben opgeroepen voor een duurzamer bedrijf als Shell. Daar lag ook mijn hoop dat dat ging gebeuren. En toen ineens werd dat weggestemd in de aandeelhoudersvergadering door de meerderheid van de aandeelhouders. De machtige aandeelhouders, zeg maar dan de 1%, 2% activistische groep. En dan zie je eigenlijk dat die marktwerking dus toch wel korte termijn gericht is in plaats van langer termijn gericht. Ik ben begonnen met een opleiding bedrijfskunde. Bij bedrijfskunde leer je eigenlijk over effectiviteit, efficiëntie. Hoe kun je op een effectieve manier geld verdienen, kosten reduceren. En ik dacht altijd dat duurzaamheid ervoor zorgt dat je eigenlijk minder kunt genieten. En dat het meer kost. Licht uit te doen om zeg maar te besparen in plaats van, zoals we nu zien, dat je een mooie ledlamp erin kunt draaien. Ik denk dat dat de toekomst is. Dat je dus door middel van innovatie en slimme oplossingen kunt verduurzamen. Campus Friesland, waar ik nu studeer, de Sustainable Entrepreneurship opleiding, daar leer ik eigenlijk hoe het werkt, het mechanisme van ondernemerschap, duurzaamheid voor kleine en grote bedrijven. Ik denk dat ik daar leer hoe het mechanisme werkt. Het is best wel complex om dat allemaal te leren, want er is heel veel bij betrokken. En als je weet hoe iets werkt, ik denk dat dat de basis is, dat je dan dingen kunt gaan veranderen.